De diek is nou net meer wij te tinken. Maar wat had de Zuiderzeewet en de Oosterdiek krijgt budgetten van Friesland? Want er verloren heel wat in Jontje nachtje. Daardoor kregen vooral de fiskers van bijgelijks de Lemmer en Starum het zwier. Er laaien van het door een enorme zandplaat, wat nou het recreatieterrein is en deels industrie. En dat hindert eigenlijk de visserij, zeg maar. Dat moest omheen varen en er waren misschien 12 families die een wat groter schip in, die konden wel om die plaat heen. En de rest voer maar lietse bootjes. En visken wat in de geul en in de slenken van die plaat. De fiskers maar grotere schepen, die broden. Maar de lietse visserij, daar, die houdt helemaal op. Die lieten zich al hier uitschreeuwen aan die zachte steun bij de Zuiderzee steunwet. Maar in Makkum ging het na de afsluiting behoorlijk goed met de visserij, omdat er volle meer iel vangen waard. Makkum is voor oudsher bekend om de industrie. En dat nam steeds meer aan. En dit weer een nieuwe tak die van de nodige breers waren. Maar er spelen meer als alleen de visserij. Heel belangrijk, we gaan een heel goede verbinding krijgen met Noord-Holland, maar het allerbelangrijkste is nou de veiligheid die het opleveren gaat. De hele kust is hartstikke veilig geworden door de bouw van de Oosterdiek onder oren. Ja, en dat zwiert de wetter in het IJsselmeer, dat is van een enorme waarde. Dat is van een waarde voor de agrarische sector, voor de bereiding van ons land als drinkwetter, maar ook voor de industrie. Mijlkoor, een enorme boppenslag. Uiteindelijk drinken ze er op de Oosterdiek zelfs wel een bjorreltje op. 100 jaar geleden hebben we een enorme impact gehad en nu ben we haast 100 jaar later ben we er weer mee waanden om die Oosterdiek naar je toekomst te gaan. Nou, dat is voor ons allen hier natuurlijk een machtig mooie klus om de mijlkoor rond te werken en daar past een Berenburgje zeker bij.